Yo YouTubers, het hier met vandaag een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag is het geen game video, maar vandaag is het meer een informatievideo over iets heel speciaals. En ik wil dat jullie als subs dat eigenlijk allemaal weten. Alle Belgen hebben nu paasvakantie, dus 2 weken niet naar school. Ik weet niet hoe het zit bij de Nederlanders, maar ik denk dat een deeltje van jullie ook wel paasvakantie heeft. Voor mij is er alleen één erg groot probleem. En daar ga ik jullie in deze video iets meer over vertellen. Dus jongens, let's go! YouTube. De pasvakantie heb ik dus normaal 2 weken dat ik geen fuck doe, dat ik elke dag een video kan maken en dat ik elke dag eigenlijk gewoon in contact ben met jullie via social media, via eigenlijk alles. Alleen deze pasvakantie is anders. Deze pasvakantie is eigenlijk meer druk en niet echt een vakantie dan wat het normaal zou moeten zijn. De eerste week ben ik op leiderscursus en de tweede week ga ik op Joepie. Joepie is 100 kilometer wandelen met de KSA. Geen flow idee waarom ik daaraan meedoe, maar iedereen zegt dat het fucking leuk is. Dus ik dacht, oké, fuck it, ik ga wel mee. Het enige erg grote probleem is, leiderscursus is 7 dagen. Dus de allereerste week van de paasvakantie valt gewoon weg. En Joepie is 4 dagen. Dus dat is 7 plus 4. Samen is 11. Paasvakantie is ongeveer 17 dagen. Ik heb dus 5 dagen vakantie. Met het weekend die net is geweest. Ik heb dus 3 dagen dat ik thuis ben en video's kan maken. Dat is erg kut. Dat is eigenlijk echt gewoon fucking fucked up. Maar ja, oké, ik heb er zelf voor gekozen. Ik heb er zelf een beetje stront ondergeschapt. En gelukkig heb ik wat video's op voorhand gemaakt. Heb ik wat vlogs op voorhand geëdit. En heb ik wat gevlogd. Dus het gaat wel lukken om video's up te laden. Waarschijnlijk niet dagelijks. Ik denk dat het is moeilijk. Ik heb veel video's, maar ik weet niet of ik volledig ga kunnen vullen. Er moet natuurlijk ook een beetje variatie zijn. Ik kan moeilijk 2 vlogs achter elkaar uploaden. Dat zou het een beetje eentonig worden. Ik heb ook gevraagd aan Ryan van Unagis of hij 1 keer wil uploaden op mijn kanaal. Waarschijnlijk gaan er wel nog wat andere YouTubers ook eens uploaden op mijn kanaal. En voor de rest vind ik het gewoon kut. Ik heb geprobeerd me zo goed mogelijk voor te bereiden op deze week, omdat ik wist dat het fucking kut ging zijn. Maar video's op voorhand maken en op voorhand editen is zo fucking moeilijk. Je kan je niet inbeelden hoe moeilijk dat is om te veranderen. Normaal record ik de video en edit ik de video de dag zelf dat die ook eens online komt. Voor mij is het enorm moeilijk om een video te maken en te editen die niet die dag online komt. Is dat zo tijdverspilling of zo? Ik doe alles graag on point en dan bedoel ik echt dat ik het op een moment echt gewoon net voor hij online komt dat ik de video pas af heb. Dat die video niet al een paar weken in gepland staat. Ik vind het jammer, want in de paasvakantie had ik heel veel dingen kunnen doen. Ik had kunnen livestreamen met iemand. Ik had kunnen afspreken met vrienden. Ik had kunnen naar Antwerpen gaan, naar Amsterdam, naar allemaal vette plaatsen gaan. Maar dat gaat dus niet omdat ik fucking veel moet doen. Voordeel ervan is wel dat als ik het 1 keer heb gedaan, moet ik het nooit meer doen. En ik kan jullie zeggen, er gaat veel veranderen op mijn YouTube channel, want ik ga veel meer vrije tijd hebben binnenkort. Daar komt er dan wel een video van, maar het is even gewoon kort dat ik het ook een keer zeg aan jullie. For information. Er gaan ook veel nieuwe spellen gespeeld worden. Zoals jullie hebben gezien, hebben we gisteren H1Z1 geüpload. Er komt daar waarschijnlijk een soort van, geen serie, maar gewoon ik ga dat beginnen uploaden. Samen met andere YouTubers, met de Zoo Squad. Want zij hebben ook allemaal H1Z1, dus dat wordt gewoon een dikke rampage. Ik ga waarschijnlijk ook Minecraft spelen, dan op een speciale manier. Een project die dood is gegaan, dat we gaan proberen terug op te nemen, maar we weten niet of we daar wel zin in hebben. Als ik zeg we, heb ik het natuurlijk over Zoes. Dus jongens, ik hoop dat jullie even pumped zijn als mij. Dit was even een kleine, korte update fucking kut video. Ik hoop dat jullie het een beetje nuttig vonden, want ja, ik dacht gewoon in mezelf, oké, als ik het dan echt ga doen, moet ik er ook een video over maken. Dat jullie weten waarom ik nooit echt actief ga zijn op social media. Waarom ik mijn video's niet altijd ga kunnen delen. Waarom ik niet ga antwoorden op sommige berichten. Dus hierbij zijn jullie geïnformeerd. Bedankt om te kijken naar deze video. Vond jij het nu nuttig? Vond jij het toch een beetje leuk? Doe dan zeker een duimpje omhoog. Ik hoop dat ik jou toch een beetje heb kunnen laten lachen in deze serieuzere video. Ik ben Aysit en ik zeg, geniet van de paasvakantie. Zo ga je 2 weken gewoon chillt en dan gewoon tegenaan gaan op school om nog 2 maandjes te knallen en dan gewoon in de zomervakantie te springen. Ik ben Aysit en ik zeg, adios.